Hallo serpentjes, ik ben Rikus van mijn gameplay en welkom bij een nieuwe aflevering van de XXL gameplay. Vandaag wil ik het eventjes anders doen. Ik wil jullie meenemen op een avontuur. Dat avontuur is The Beginner's Guide. The Beginner's Guide is een game. De game is een interactief verhaal en het verhaal is een idee. Het is allemaal een klein beetje vaag. Ik heb eerder al een ander interactief verhaal van dezelfde maker gespeeld. In de XXL gameplay zelfs. Namelijk de Stanley Parable. De Stanley Parable is vooral een comedy-achtig verhaal. Dit verhaal schijnt redelijk serieus te zijn. Maar om eerlijk te zijn, ik heb nog niks gezien van deze game. Ik ga hem helemaal blind spelen. Het enige wat ik weet is dat de game zo'n 2 uur lang duurt. En dat de meeste mensen zeggen, na die 2 uur lang spelen heb ik nog urenlang vragen in mijn hoofd gehad. De game schijnt je echt aan het denken te zetten. Dus ik ben super benieuwd en ik heb er super veel zin in om samen met jullie dit interactieve verhaalding in te duiken. Sorry als je dit soort XXL gameplays, waar ik niet zozeer gekke feitjes pomp en mijn eigen verhaal vertel, niet zo leuk vindt. Het is meer gewoon de game en ik zit erbij als een soort kleine gast die af en toe een klein poepgrapje maakt. We gaan het gewoon lekker spelen en we gaan zien of het wat is. En anders dan ben ik volgende week terug met Barbie's Prinsessen Zomerhuis 3D. Dus geen zorgen. Ik heb er oprecht super veel zin in. Ik ben echt benieuwd. Ik heb echt mensen gezien die gaven het echt een 10. Beste game ooit. Wat vernieuwend. En andere mensen zeiden het nogal pretentieuze kunst. Ik geef het een 3. Dus we gaan even zelf een mening vormen over deze game. Ik raad je aan de hele video te kijken. Als je gewoon er doorheen klikt, dan is het sowieso poep. Thank you very much for playing the beginner's guide. Geen moeite. My name is Davey Reedon. I wrote The Stanley Parable. And while that game tells a pretty absurd story, today I'm going to tell you about a series of events that happened between 2008 and 2011. Okay, tijdje geleden. We're going to look at the games made by a friend of mine named Coda. Now these games mean a lot to me. I met Coda in early 2009 at a time when I was really struggling with some personal stuff. And his work pointed me in a very powerful direction. I found it to be a good reference point for the kinds of creative works that I wanted to make. So just to start you off, this is, I think, the first game he ever made. It's a level for Counter-Strike. You can walk around here, by the way. Kijk, this is the gameplay die ik wil. It's just Coda learning the basics of building a 3D environment. Gewoon lekker leveltje. But what I like is that even though he starts from the simple aesthetic of a desert town, he then scatters these colorful abstract blobs and possible floating crates around the level. Oh yeah. And of course, it destroys the illusion that this actually is a desert town. Yeah, it can't. Instead, this level becomes a kind of calling card from its creator. It's like a reminder that this video game was constructed by a real person. It's imperfect. Yeah. What was going through his head as he was building this? This is what I like about all of Coda's games. I mean, not that they're all fascinating as games, but that they are all going to give us access to their creator. Okay. I want us to see past the games themselves. I want to get to know who this human being Wie really is. Wie is de man die de games maakt? And that's exactly what we're going to do here. Interessant concept, in ieder geval. In 2008, Coda starts making these games, and he never releases any of them. He doesn't put them onto the internet, he just makes them and then immediately abandons them and they precies het tegenovergestelde van wat ik doe, zeg maar. I think he really understood this image of himself as a recluse. At one point he jokingly renamed his computer's recycling bin to important games folder. So, you know, this was just how he worked. He tended to crank them out one after the other without even really pausing to try to understand what he had just made, until suddenly one day he just stopped. Huh? In 2011, that was it. He made his last game, and then he hasn't made another one since. And that's why I've taken this opportunity to gather all of his work together. Is because I find his games powerful and interesting, and I'd like to encourage him to start creating again. And if the people like you who play this also happen to find his work interesting, then I'm sure it'll just send that much stronger of a message of encouragement to Coda. So thanks for joining me on this. If you have a particular interpretation that I haven't mentioned here, or if you just need to get in touch, you can email me at davey. Ik gok dat het e-mailadres wel echt is. Ik ben benieuwd of Coda echt is. Deze level zouden we doorheen spelen. Is het allemaal maar een verhaal of is het echt gebeurd? Each game is loading. I'll show you the date that it was completed. This first one was made in November 2008. Het heeft heel erg de vibe alsof het echt gemaakt is door iemand. En alsof een vriend van hem oprecht gewoon die gast weer videogames wil laten maken. Hé, ik krijg een gun, dat is fijn. Oké, dan. Ik moet wel een beetje kijken, maar misschien dat het geluid nog ietsje zachter moet. Ik wil wel te verstaan zijn.
And it's one of the more generic games you'll see from Coda. Ja, het is nogal standaard. Oh, ik kan ook schieten. Nice. Het ziet er heel lelijk uit allemaal, maar ik zou het zelf niet beter kunnen maken. Dat is in ieder geval waar. Oké, waar zijn de mannetjes? Komen zij die deurtjes? Of niet? Kan ik hierheen? It kinda looks like this game was abandoned mid-development. Ja, dat is niet af. Nee, dat zie ik ook wel. Which you'd think would indicate that there are supposed to be monsters or enemies somewhere. But then clearly there are no enemies anywhere. Waar zijn de enemies? You can't even reload the gun when you run out of bullets. Oh. Dan bewaar ik ze. Maybe Coda thought that actually it was complete the way that it is. Nee. And I think that we should talk about his games for what they are, rather than for what they're not. Oké, deep shit. Enemy force to We gaan voor mij echt in deze. In dit verhaal echt door tientallen games heen. En op een gegeven moment hoort er een soort van levensles in te zitten. Schijnt zo te zijn. Kunnen we verder? Ah, oké. Nice. Ziet er voor de rest wel mooi uit. Doe een beetje denken aan een aantal Black Ops 3 zombies maps die ook. Die waren gebaseerd op Doom, die leek heel erg op. Fijn dolfje. Sure, I don't know. There's really no reason for it that I've ever been able to discern, so in the interest of time, I'm just gonna skip you on. Ah, thanks. Gooi maar uit op de tanks. Ik had toch geen zin in dat dolf. That's interesting. Okay. The game has this narrative about the whisper machine and how it has to be turned off, and then you get to the engine room. Okay. Kijk, kijk. Hey, you there in the engine room? You could save us all. Ah, dat is fijn. That being is powering the whisper machine. We could disrupt it by introducing a great enough heat signature. If you, your body could stop the beam. Moet mezelf doodmaken, hè? Damn. It's hard to ask, but for all of our lives, would you do it? Could you give yourself? Nou ja, als we anders toch allemaal doodgaan, ja, dan zou ik het wel doen, ja. Nou, gaan we dan. Doe me denken aan, als je in Port of Half-Life, dan val je ook net zo om. Stepping into the beam and then dying. Is probably what Coda had initially intended when he was developing this level. But when he first compiles and plays it, something goes wrong. There's a bug somewhere. And this is what happens instead. Ben benieuwd. I am intrigued. Okay, dus we gaan nu niet dood. We gaan gewoon niet dood, neem ik aan dan, toch? Ja. Oh. Je wordt door het level ingezogen. Ah, vind ik een veel leuker einde, joh. Ik trans into the stars. Heb je Dolph nog? The beam causes you to start. Maar dat was wel een uitgang, toch? And this is an important moment for him. Because yes, this is technically a glitch, but Coda identifies something human about it. Like how small it makes you feel in the face of this larger chaotic system. Or this floating could be the afterlife, a peaceful place. Zo, dat voelde ik een beetje, dat gewoon doodgaan is. Just had to traverse. I don't even know. I have no idea what he was thinking, but what's clear is that after making this, something lodges itself in his brain. He wants to do more of these really weird and experimental designs. So he stops work on this and moves on to a stream of tiny little games that go in all sorts of directions. Ooh, zin in. Let's go ahead and take a look at the first game he made after leaving this one behind. Okay, ben benieuwd. November 2008. Doe me denken aan een Slender custom map. Eerste idee dat ik heb. Ik mag niet bewegen momenteel. Oh, nu wel. Oh, yep. Huh? In this game you can only walk backwards. Je kan. Ah, dat is interessant. Dit is oprecht een game die ik graag ga spelen. Gewoon omdat het zo bijzonder is. Je kan alleen achteruit lopen. Dat is oprecht interessant voor een game. Oh, dat is fair. So it's a short and relatively minimalist experiment combining motion and narrative. Why does the future keep changing? It is less advanced than the previous game, but actually it seems to be more focused, more complete. Code is trying to give it a unique voice rather than simply basing it on a pre-existing trope. Ik vind het wel interessant in ieder geval. Zou daar nog? Ik kan niet, mag. Ik wil lezen. But the future is always behind her. How will she find the strength? Dank je. To confront it. Goeie vraag. It's a short little thought. It says what it wants to say and then it ends. Didn't need anything more than that. Which to me is best why game. It works. Because it gets out quick. Dat is waar, je hoeft niet een uur te spelen. Nog steeds november. Die gast maakt veel games in een korte tijd. Of vrouw gast. Gast is er niet per se heel gendervol. Oké. Okay. Je mag je wel gewoon vooruit lopen, toch? Ik was nog steeds aan het achteruit lopen. You are now entering. Is het een spooky game? Is het een spooky game? And that's it.
Okay, the meaning of this game won't be clear just yet. Please be patient with me for a few more games and I promise you'll see what makes it interesting. Okay, ik blijf hangen. December 2018. Oftentimes, Coda would put bizarre titles like this one at the start of his games. Ooh, grote trap. Kijk, het zijn tenminste games dat ik weet wat ik moet doen. He would really only talk to me about his work as he was making it. Once he stopped work on a game, like, that was it. It was dead to him. And I don't agree with that at all, but what are you gonna do? Ga steeds langzamer? We komen nooit boven, zeker. Once you've been slowed to an absolute crawl, the door at the top of the stairs opens. Dan wil ik naar boven toe. So why, if Coda's not showing these games to anyone, why bother opening the door at all? Well, to show you, I'm modifying the game here, so that when you press enter, it'll bring you back up to full speed, so you can enter the door for yourself. Er is niks. Er is sowieso niks boven. Het is gewoon... De normale game, zoals die bedoeld is gewoon een uur lang kruipen en dan is er niks. Dat is mijn grote gok. Er is niks. Toch? Er is niks. Oh, er is nog wel wat. Dat is fijn. Stand on an X staring at a bear for 3 hours. A stranger appears. What? Live on a boat, taking orders from the captain. The captain is always wrong. A room that's warm and nice. Oh, het zijn ideeën voor andere games. With little ideas for games. You run a shop inside your own body, selling your organs strategically to make the most money before you die. Die game zou ik spelen. Coda would often tell me that he didn't mind if people thought of him as cold or distant. He said that he knew that he was actually a vibrant and compassionate person, but that it takes time to really see that. It can be a very slow climb to get there. Ik vind het wel mooi. Er wel grappige ideeën bij. Zoals hier de koningin die haar juwelen schoonmaakt terwijl het koninkrijk vernietigd is. Diepe, diepe gedachten. We zijn bij 2009, we gaan er snel genoeg doorheen zo. Ready, set, fish. Oké, dan. Wat is dit voor geinigs? Ik ben echt benieuwd wat deze game zo meteen zo fantastisch gaat maken. Dat mensen er uren over nadenken. Ik ben gewoon helemaal klaar om opgenomen in het verhaal. It's an actual puzzle. Go ahead and see if you can solve it. Tuurlijk kan ik dat. Hoop ik. Hier is een deur. Oké. Er is sowieso ergens nog een verstopte tweede hendel ofzo. Toch? Kan ik hier... Hoe diep is dit? Oké. Hoe diep is dit? Wacht. Heb ik het nu verneukt? Of hoort dit zo? Of heb ik... Oh, er zit nog... Don't forget that solution, because we're hey, going to see ik had hem. Again soon. We're gonna nice. See ik dacht echt even dat ik het verpest had. Nice, het was dus wel de deur stiekem achter je dicht doen. Nou, heb ik nog best snel gedaan. Als je me niet zoveel opties geeft, dan ga ik snel genoeg rondkutten in het niet eerder verkende. So that seems to be it, right? You walk down a corridor, you solve the puzzle, you get to the end. Fair enough. Simple enough. All right, now I'm going to modify the game again, so that when you press enter, it'll remove all of the walls from this room. Okay, mag dat nu? What? De game was eigenlijk gigantisch, maar wat wij gezien hebben is niks. How about that? There was more to it than we had any way of knowing. I actually find it funny that this game comes after the stairs game, since they essentially convey the opposite idea. So, in the stairs game, a dull exterior concealed a rich interior. Ja, inderdaad. And then, in this level, a dull interior hides this fantastic outer world. Dat is wel vet. Either way, I think that the point is the same. Is that most of the time you don't get to know what you're missing. Okay. Or even that you're missing anything. That's not your role as a player. So if your role here is not to understand, then what is it? Ja. Goeie vraag. Oh, we zijn hier weer. Oké. Dat is de andere kant op. Ah, die optie is van me afgepakt. Als ze me niet laten schrikken, vind ik alles best. You're exiting now. Aha. So, this combined with the entering game from earlier, tells us that Coda believes his games are connected somehow. It could even be that the stairs game and the puzzle game are literally connected in between this and the entering game. There's a bigger picture that all of his games are meant to play a role in, some larger meaning that we won't be able to grasp until we've seen all of them. Okay. And once we have, we can step back,
and start to understand what exactly that bigger picture is. Interessant. Oeh. Het is gewoon... Zo die muziek en gewoon zo lekker minimalistisch weinig. Het is gewoon fijn om een of andere reden om te spelen. Let's talk about video game development for a second. Ugh. Every video game runs on what's called an engine, which determines what the game can and cannot do. So in other words, the engine is a set of tools for game development. Zoals hoe Far Cry Primal dezelfde engine gebruikt als Far Cry 4. Voila. Like all engines, Source has certain things that it does well, and it has certain things that it does poorly. One of the things that it does very well is boxy linear corridors. That's why so many of Coda's games are set in these large, flat, empty rooms, is just because he's working with what the engine does well. The tools available to the creator shape what kinds of creative work they're going to end up making. You might consider paying attention to the architecture in Coda's games, to notice how they seem to stem from an engine that's very good at producing linear, boxy corridors. Okay, is this a jump map, is it Minecraft jump map experience, dit? Okay. En dan? Moeten we naar beneden? Wat gebeurt er als we doodgaan? Okay, nee, ik denk dat dit goed gaat. Ik denk dat we gewoon naar beneden moeten. Is er nog een soort van... Ik heb geen idee. Wat wil je van me? Oké, dan gaan we hierin. Pats. We lopen dit gekke trappetje naar beneden. Ja, gaat goed. Is er sowieso een einde? Of ben ik gewoon door oneindig gegenereerde structuren aan het lopen momenteel? Ik heb geen idee. Nou, dit is het moment om je dan nog een soort feitje te geven, al dat is een raar ingewikkeld feitje. Ik had iets gelezen over dat in sommige landen momenteel mensen schorpioenen roken, of het gif inspuiten, en dat je daar dan high van wordt. Dat vond ik op zich al fucked up, vooral omdat het, ja, giftig is en shit. Het is niet het beste idee. Maar dat ik ook gevonden dat in China er een traditie is, dat eten ze een gerecht, dat heet Pinyin Tongzidan. En dat vertaalt letterlijk in het Nederlands naar jongen ei. Het zijn eieren gekookt in de urine van jonge kinderen. Maagdelijke kinderen. Kinderen onder de 12 blijkbaar. Ze verzamelen oprecht urine van 12-jarige kinderen en daar koken ze een eier in. En dat is een delicatesse. En het verhaal, volgens de legende, is dat was een fabriek waar ze heel veel eieren hadden. En heel veel jongensurine om te koken, voor een of andere reden. En de twee mannen die dat droegen in grote pannen, botsten tegen elkaar op. En de eieren... een aantal eieren vielen in de pan met jongensurine die toen gekookt werd. En toen ontstond iets wat blijkbaar heel lekker is. En dit wordt nog steeds in sommige delen van China dus gegeten als delicatessen. Voor een bepaald festival waarschijnlijk of zo. En dan verzamelen ze de urine van de kinderen. En daar koken ze hun eieren in. That's fucked up. Dat wilde ik gewoon even meegeven. Toch nog als een feitje in deze video. Dat is gewoon lijp. Doe meteen denken aan in een pretpark zijn. Met al die rijen waar je in staat te wachten. Of gewoon een hele lege fietsenstalling. Het is een van de twee, denk ik. Gaat er iets achter me dicht? We zijn in ieder geval beneden gekomen. Oh. Oeh. Is dat het? Is dat het? Ah. Dus, nu krijg ik meer een beetje een gevangenis-idee als ik zo naar boven kijk en al die vakjes zie. Toch meer de prison vibes. Moet ik hierheen? Ja. En dan word ik opgesloten. Funny enough, in Coda's original design, the door stayed shut for a full hour before letting you go. If you don't mind, I think we're gonna skip that. Voel je wel de vrijheid, I guess. This is something that he and I used to argue about a lot. You know, whether a game ought to actually be playable. Whether it means anything if no one can get through it. And I would always defend that, you know, all this work goes into the game, why not make it playable and accessible? Ja, lijkt mij dus ook. So we just got into heated arguments over it, and there was one time that after one of these conversations, he went home, and a day or two later, he sent me a zip file entitled Playable Games. Was het leeg? That was full of hundreds of individual games, each of which was just an empty box. Ah, ja, dat is. Begin langzaam al een beetje te begrijpen wat voor persoon die Coda is. Every single one of those, just to find out if there was like a gag hidden somewhere. There wasn't. Die Coda lijkt me wel een grappige gast. Oeh.
Oké. Okay. En de mooie bruine deurtjes die we eerder gezien hebben. Oh, hij had het over, ja. De puzzel is er weer. Oké. Okay. There's still no clear indication of what makes this puzzle so special that Coda is going to return to it over and over. Nou, we gaan hem heel vaak moeten doen, die puzzel. I'll share with you my interpretation very soon. Oké, er is een interpretatie dat je soms dingen moet afsluiten voordat je door kan gaan. Persoonlijke, diepere, filosofische. Klinkt goed. Je moet eerst dingen afsluiten voordat je verder kan gaan. Klinkt redelijk. Oh, hoi. You there? Did you come from up above? Using a kind of dialogue system that he fashioned out of the engine's chat capabilities. Use the 1, 2, 3 buttons on your keyboard to respond. Ik wil praten over de gevangenis. Yes, there was an enormous prison. I spent hours in it. That's the world above. You've been there. That is important. Did you have to get through a puzzle with 2 doors and switches? Yes, I did. That was literally the last thing I did before coming here. Goed gesprek, lekker kort. Oeh, willen we deze mensen vertellen hoe je weg moet? I didn't solve it. I don't remember. Trust me, you don't want to go over there. Dan doe ik dat 3. Ik ben niet ergens te liegen dat ik het niet weet. Oh no, but we do. But I do. We do. We need to get there. We have to escape this prison. There must be an ending. Oh. Dit is zo graag weg hier. Oké, okay, ik mag niks meer zeggen nu. Oké, okay, nou doei. Zoek het maar uit met jullie problemen. Dat vind ik niet zo aardig eigenlijk. Oh, we zijn weer terug, dat te zien. Dat had weinig zin. Oh, we krijgen nu het gesprek weer opnieuw. Alleen 1 optie is weg. Yes, do you want to know how to solve it? Tuurlijk wil je dat. We actually find the black space between the doors to be far more interesting. Have you seen it yet? Yes, ik heb de black space gezien. Ik vraag wel waarom het boeit. Why would I care about the space between the doors? There is a reason, but it may take time before you understand, which is fine. I'll see you again soon. En dan gaat weer een deur open natuurlijk. Oké, okay, hoe lang gaan we nog praten met deze gare robotmannen? Want het is een beetje vaag. Alsof de game op zichzelf niet vaag was. Ah, Final Four. Prima. Ik weet nog niet echt hoe ik me voel over deze game. Aan de ene kant, ik ben gewoon heel benieuwd waar het heen gaat. Dat is het vooral. Heb ik het naar mijn zin terwijl ik het speel? Ja. Voor de 2,50 die ik er heb neergelegd, ik geniet. Maar is het een game waarvan ik zeg, dit moet je echt spelen? Oké, ik kan je niet precies vertellen, maar... For some reason, Coda fixates on this lamp. Mooie lamp. It's going to appear at the end of every single one of his games from here on out. I'll tell you what I think. I think that up to this point, you know, he's been making really strange and abstract games with no clear purpose, and maybe you can only float around in that headspace for so long. Because now he wants something to hold on to. He wants a reference point. He wants the work to be leading to something. Okay. He wants a destination. Which is what this lamppost is. It's a destination. Old school lamp, we're going to see it in the work as well. His games are just going to become a lot more cohesive, a lot more fully developed, with more of a clear idea behind them. Mag ik dan wel monsters doodschieten? And as we go, that idea will get clearer and clearer and clearer. Oké. Okay. Ik heb de hik trouwens. Verdorie, mijn leven. Rick Hick. April 2009. Oké, dan. Waarom heb ik de hik tijdens een XXL gameplay? Leven, why? Gewoon net zolang mijn adem inhoudt dat ik dood ben, dan houdt het vanzelf wel op. Oké, dan. Nice room. Not. Zo. Gemeen. So first off, I'm sure you can deduce this, but this game is not connected to the internet. All of the notes that you're gonna see have been written by Coda. Okay. This was actually the first game that I ever played. This was shortly after I met him at a weekend game jam in Sacramento. Whoa, holy where shit. I grew up. Ik ga niet alle notes voorlezen, dus handig als je ze gewoon zelf even leest. That else was doing. So dit right is sowieso niet like, echt een game om te kijken als je gewoon mijn stem wil horen. Die praat over onderwerpen, dus ik ga ervan uit dat je beeld erbij hebt. Dat is wel handig.
I was over-enthusiastic. But he was very gracious about it and very patient with me. Reasonable. And I cooled off eventually. Oh, yeah. Oh, feel free to skip over any of these notes if they're not doing anything for you. Nothing extra is going to happen. This place makes me sad. Okay, now I'm going to just kind of... To me, they convey a sense of loneliness. I see this person who's filled with thoughts and I'm the king of the world. And beliefs and has no way to express them except as balls. Scattered and unheard voices in a game that wasn't meant to be played. How is there wood and grass and concrete here? What the fuck? But it's ironic, allemaal gelezen. That in playing this game and seeing how alone Coda often felt, that we get to know him better and actually kind of connect with him. Oh, man, to be honest with you, this idea is really seductive to me. That I could just play someone's game and see the voices in their head and get to know them better and have to do less of the messy in-person socializing. I could just get to know you through your work. I think this is why I always liked Coda's cool Kevin, so bro. Is because it felt like they let me have that connection. I felt as though he was inviting me personally into his world. And then I feel less lonely too. Okay. Okay, even kijken. Kunnen we daarheen? Is daar wat te doen? Of moeten we op een manier daar terecht zien te komen? Dat is haalbaar toch? Oh, je kan er niet van afspringen. Oh, we moeten daarheen. Oké, prima. Nee, ik vind het wel geinig zo met al die stukjes tekst. Het slaat niet echt ergens op als je denkt je mist geen gigantisch deel van het verhaal of zo. What the shit is this cavern? Ja, dat vraag ik me dus ook af. Heel veel tekst. Boring. Nou, zo zou ik het niet per se willen noemen. Dus ergens hier een eikel. Maar dan wel de plant-eikel ding, niet ik. Hey guys, just looking for someone to talk with. Aw. Mjol. Butt ass butt. I need to go to the freaking bathroom. Okay. Is dit? A free t-shirt. Door, hou open. Open sesam. Makes game, makes door, cannot open. Thanks. Dat lijkt het wel op, ja. Oh, ha. Even dat ik terug moest. Gare shit dit. Wow. New room. Did you hear the chimes? Zal ik maar gewoon een deel skippen, want ja. Ik vind de notities ook weer niet zo interessant. Ik weet niet of het een deel van de ervaring is. We hebben gezegd, je kan ze ook gewoon skippen, dus. Ik ga ervan uit dat het niet fantastisch belangrijk is om deze dingen te zeggen. Dat ze zich vervelen, eenzaam zijn en het woord komt naar me toe te gooien, dus. Om jou als kijker niet compleet te vervelen. Zonder weer over het roken van schorpioenengif te praten. Rushen we er even een klein beetje doorheen. It's not safe. Nou, toen is het wel safe. Je bent met mij. Dat is abstracte kunst. Painting, what does it mean? Whoever made this has issues. Who are all of you? Oké, we lopen wel gewoon lekker door. Het is wel een kerkschilderij. Beetje Jackson Pollock-achtig, maar dan ja, minder splat. Meer bol. We kept it well. I beat the game. Is het bijna af, ja? Zou zomaar kunnen. More room? At the end of this level, we're going to see the puzzle again. And here, I'll tell you what I think the puzzle means. We krijgen de betekenis achter de puzzel, dat is fijn. Each of these games represents an idea that was on Coda's mind at the time that he was making it. And the puzzle is a way of closing the door on a previous chapter of his life. Ik had gewoon goed. Ik had gewoon de betekenis van de deur gewoon goed gegokt. Nou, gegokt was gewoon, dat was mijn gevoel. Sowieso. Dat had inderdaad te maken met afsluiten. That he knows has a reliable wat had het anders solution. Kunnen zijn, ja. He understands exactly how it works. And so it gives him a simple mechanism for moving on. Hulk. And because there's this dark area between the doors, oh. A space between spaces, there is no second switch. No solution. Before you move on, you get to pause. Just for a moment. A few seconds to reflect on and let go of the events that led you here.
to step back and connect the pieces together, to grasp at that elusive bigger picture. Okay. Dat is geen fijn geluid. Typemachine. Wow. Heel veel typemachines en de al bekende lantaarnpaal. Hoop dialoog. Niet fijn voor mijn oortjes in ieder geval. Pornstars Die 2. Okay, best game. It's gonna kind of just spin its own wheels for a few minutes. Hang with it. Wat is dit? Pornstars Die 2. Het is waar. Het is waar. Ik bedoel, hoe oud is porno? Als in seksen en het filmen. Wanneer gaan we gewoon hebben dat de eerste pornosterren doodgaan? Dat zijn echte celebrities die we gaan missen. Of zo. Weet ik veel. Ik weet niet hoe oud porno is. Hoe oud zijn videocamera's? Dat is ongeveer hoe oud porno is waarschijnlijk. Net zoals dat prostitutie toch vaak het oudste beroep wordt genoemd, hè? Het eerste werk dat er was. En dat is waar. Er zijn zelfs zaken waar ze hebben gezien dat apen seks hadden met elkaar in ruil voor eten. Wat me bewijst dat weer dat prostitutie waarschijnlijk echt voor de mensheid het eerste beroep ooit was. Seks hebben voor eten en geld. Particularly interesting about it. You just walk to the end of a hallway. Except for some reason, Coda gets really fixated on this prison that has all of this modern furniture. And I don't know why, but he decides he needs to revisit this prison. He's gonna start over, use the same assets, turn it into something. Oh, gaan we opnieuw beginnen? Okay, cool. Here's version 2. Pornstars Die 2 2? Oh, die zijn al zijn spullen kwijt, ja. Oh, kijk. We mogen nu de kamer inrichten. Wat mag in het midden van de kamer? Ja, de televisie natuurlijk. Oh, niet heel praktisch. Oké. Wat de wall of the room. A pretty huge picture of your horse. Really like a washing machine. 10 stoves lined up along the wall. 10 ovens. Prima. Oh, dat zijn banken. Ah, ja, prima. Doe eens gek. We should light up this room a bit. I'm thinking 10 by 12 recessed electric 6-inch soft LED ceiling lights with fluorescent trim. We'll put Tesla coils in each corner. Tesla coils zijn wel vet. De game luistert niet naar mij in ieder geval, duidelijk. Ik dacht even dat het aan mij lag, maar... Tables were invented in 1935. Wow. Dat is wel vet. There's a bit more to this one, but still, it's not really communicating anything. It's kind of just weird for weirdness' sake. Ja. Het is wel een beetje raar. Een meubeltolhof waar iemand erin zit. So, okay, he throws it out and starts over. This time he comes at the prison idea from a different direction. Okay. Hello. Please walk forward. Is goed. That will enable you to escape any prison environment. Follow the instructions carefully. First, click on this table. It's prison break. Good. Go to the photo frame and click to turn it slightly. Blip. Now turn the floor lamp in this room off and then turn it back on. Is that deze? Oh, yeah. Pats. Now go to the left side sofa. Move it over a little. The left side, is that deze dan? Finally, touch the shelves. Here's some. This is it. In a real prison, the escape will now open. Return to the start to be taken back to your prison. Moet ik gewoon weer weg? Okay. Abstract. Oh, een mooie van deurmat-achtig idee. Yep, een deurmat met I am the one who knocks. Some Breaking Bad deurmat. Vet. Ik ben een vette deurmat. And of course, now the table is gone and you can't begin the chain of events to escape. Oh. Here's a version where there are no bars, but you can't actually get to the well. Ah, fijn, dat is een goede versie. Where the inside of the prison is the outside and the outside is the inside. Let me just blink you real quick through a few more of these. I mean, he really unloaded. Hier is de woonkamer in de tunnel. Grappig. Personally, I think it's awful to watch this. To see a person basically unraveling through their work. And for what? Like, at what point do you just go, maybe there are game ideas other than this prison that I could be working on? I was at the golf. But Coda doesn't have that voice telling you to stop. That particular mechanism of defense against yourself. Without it, you just spiral. And so he keeps going and going and going and going and going. And then he hits on something.
and he likes it. And that's it. He's done. He stops making prisons. Hmm. This is the very last version of the prison game that he created. But up and you, and the reason I think it works is that the prison is not actually in it. It's gewoon The Sims. Okay. Het is gewoon een wandeling nu opeens geworden. Het hele idee van de gevangenis. Laatste versie, geen gevangenis. Oké. Okay. Het is speelbaar in ieder geval, dat is duidelijk. Niet heel veel te zien over de heggetjes heen ofzo. Is dat een telefooncel of is het een deur? Een deurenfooncel. Nou, het is een telefooncel. Goed gespot. Hallo? Hello? Who is this? I'm you from after you escaped the prison. Tijdreis shit ofzo. You're me? It's a conversation. And so this is what Coda wants, is to be able to talk to someone, to share what's on his mind, and to get some good advice from someone who knows. But the irony is that even in this scenario, you're still talking to yourself. You know, all of these games so far are Coda talking to himself. In principe, yeah. Okay, I wasn't the furniture maze. That's where I am right now! What's it like to escape? I kind of miss being in the prison. Being here sucks. True, maybe I only like things once I don't have them anymore. Dat is de diepe betekenis. Gaan we daarvoor? I do that too, I guess. We zijn ook dezelfde persoon, gast. You'll find a way to change. Hè? Positieve gedachten en zo. Laten we er ook een rondje van maken. Dus die persoon vraagt nu, yo, werd jij ook gebeld door jezelf? Sowieso. Ik werd gebeld, toen ontsnapte ik. Talk to me for a while, dat zijn we nu ook aan het doen. Ik ben benieuwd of het een soort rare time loop wordt. Ja, je moet gewoon met me blijven praten, dan kom je vanzelf de gevangenis uit. Ik hoop dat hij eruit komt nu. Anders dan vind ik het eigenlijk zo lullig voor die gast. Will you be here? I will be here for as long as you need. Het was niet eens een keuze, ik kon gewoon op één drukken. Nou, dat was hem. I can see why he considers this a fitting conclusion to the prison games. After all of the obsession and frustration, just to be told by someone you can trust that things are going to be okay. Ik hou ervan als dingen weer goed komen. Wouldn't that be nice? Loading. Augustus 2009. So what would it look toen like was ik een keer jarig in augustus. Game about talking to someone other than himself. Ooh. Ziet eruit als een van de. Het doet me denken aan een James Bond game die ik ooit speelde, waar je door het sneeuwkasteel heen moest. Sneeuwblind, het level. With the two doors on either side and a dark transitional space between. Okay. So chilling simulator. Well, my goodness, I'm glad as hell heck that you showed up. Father might be having to clean his entire house all by myself, and right miserable that would have been. Everyone knows lonesome hands make lousy homes. En lousy homes make home loners. The art is a step up from previous games. Dat is wel mooi uit. Including this new and improved chat system, which he started using from this point on. From here on out, he begins putting much more effort into the visual polish of his work. And this particular game took 2 months to create as a result. Damn, 2 maanden. Would you please run to the bedroom and make the bed? Oké, deze gast heeft gewoon geen zin om op te ruimen, dus doen wij het maar weer. Is prima. Lekker is woede muziek in ieder geval eronder. Why don't you straighten on the rock a bit? Pats. Okay then. Do you enjoy being a house cleaner? Ja, goeie vraag. Ik ben de house cleaner hier hoor, voor de duidelijkheid. Jij doet niks. Met je clean hoofd.
Sommige mensen kunnen oprecht genieten van schoonmaken. Ivar en ik hadden over luisterboeken. En hij heeft momenteel een luisterboek op zijn mobiel. Het heet mij The Art of Tidying Up, voor de mensen die het interessant vinden. Het is een heel erg Brits oud vrouwtje die praat over opruimen. Zeg gewoon, ja, nou, vuilnis. Ik verzamel mijn vuilnis altijd zo in dit soort zakjes. En die zakjes gaan dan weer hierheen. Het is gewoon een heel luisterboek over een oud vrouwtje die vertelt over hoe zij haar huis opruimt. En Ivar vindt dat chill of zo. Ik voel het wel geiniger met haar luisteren in ieder geval. Nee, map dat. Speel de drink over bij de couch. Tuurlijk ruim het even voor je op, schattenbout. Clear the spill. Yes. I feel compared to sharing incredibly cheesy personal insight. You okay with that? Make it especially cheesy. Oh, ik heb er ook op 2 gedrukt. Dikke vingers. Sorry, ik wou echt 1 zeggen. Ik wou zeggen, maak het extra cheesy. Nee. It was stupid. Nee, ik wil weten wat je te zeggen had. I fucked up. De afwas moet gedaan worden. Taak. Geen probleem. Tap niet naar de cleaning. Ik heb al gezien dat hier de badkamer was. Pats. I need to be perfect. We're all just human. And there are books scattered on the floor in the bedroom. Oh, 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 oh. Natuurlijk stop ik die even terug voor je. Oh, hier zo, ja. Nice. Perfect. Ik wil nog wat feitje van je weten. Dishes op de table. We zijn een beetje nu alweer. Prison games, this house cleaning level almost feels like cleansing. It's the moment after a particularly difficult or traumatic experience where you just need to let it sit and digest inside of you. Het is wel lekker rustig zo met die muziek. Het is wel fijn. Hear into something meaningful. Lekker muziekje ook hoor. Ja. Just the same thing about why you smooth the rug in the bathroom. Of all of his work, actually, this was the only one that he called me up to ask me to come over and look at it. This was during a period of a few months. The top has gotten rather dirty. Mostly happy, all the time. He just walked around with a constant smile on his face. Would you mind tidying up a bit? Ah, hij komt weer terug op de gedachte. Yes. Hij vertelt het nog. I was going to say that it occurs to me that one's house is a lot like one's soul. You take care of it and it takes care of you. Yeah, that's right. That's pretty cheesy. But there's a bit of truth in it, no? Ik ben wel met hem eens. Hè? Tuurlijk. Anyway. Nou, hey. Probeer een keer een goed gesprek met je te hebben. Housekeeping. Yes, dat mag ik voor je doen. Let's keep doing this. Please clean up the books. Tuurlijk. Voor jou wel, schattenbout. Pat. Ik ga deze shit speedrun hoor. Oh, die pillows aan de couch. Oei. Ja, maar we echt precies door het hele huis heen lopen. Tak. Yes. En dan? Question? Do you enjoy this? It can't last. Oh, nou, ik kan net wel aan bezinnen eigenlijk. Nou. The door at the top of the hill is now open as well. Again. You can't stay in the dark space for too long. You just can't. You have to keep moving. Ik vond het wel gezellig eigenlijk. Oké. Okay. Dan blijven we lekker doorlopen dan. Gaan we lekker hier zijn. En de lantaarnpaal, maar natuurlijk. Wie anders? Which is the whole point of the puzzle doors, right? That sooner or later you have to pick up and move. I really thought that was the point of it. Oké. Okay. This one gets a bit goofy. Oké. Zit in een soort collegezaal. No. You came here to become perfect. This workshop is going to teach you how to be perfect. I want your friends, the people in your life, to look at you and think, wow, this person is a better human being than I am. Right now, who do you think about that way in your own life? Nou, ik ken niet echt heel veel perfecte mensen in mijn leven. Compared to whom you feel useless, selfish, ungrateful. I intend to make you into that person. Perfection is within your grasp. Nou. This is easy. It's so easy. About halfway through the game, the perspective shifts. Oh, ik ben nu de man. What the fuck?
Het doet me oprecht heel erg denken aan een collegezaal die we hebben. And suddenly you discover that your teacher is just as bigoted and afraid as you are. Oh, and also you can move around the classroom now. Het doet me denken aan een collegezaal die we hebben, het heet de Turingzaal. De meeste collegezalen hebben gewoon van die kutstoeltjes, maar de Turingzaal ziet er een beetje zo uit, ja. Een beetje dezelfde grootte ook, alleen de stoelen zijn dan echt een beetje bioscoopstoelmateriaal. Dus ik heb daar wel eens wiskunde, ook met van dit soort, had ik wel eens wiskunde in het eerste en tweede jaar. En, oh, het waren zulke fijne stoelen. Oh, maar het is ook eigenlijk een wiskundezaal natuurlijk. Het is de Turingzaal, vernoemd naar Alan Turing of Alan Turing, die van de Enigma Codes, van de Imitation Game, Cumberbatch, yes. Oké, we mogen nu dus kiezen. We hebben één gele. We hebben twee soort van zwarte grijzere opties en die zijn een stuk negatiever. Kids should not follow their dreams. Being alone must be awful. Zeg maar, ik heb iedere keer zeg maar, de negatieve opties lijkt wel, die lijken zwart te zijn. En de wat positievere opties, die zijn dus geel. Dus we kunnen ook gewoon de positiviteit spreiden, dat waren we toch aan het doen. En waarom je allemaal mensen hoort schreeuwen. En daarachter een soort, ja, een zwart gat wil ik niet zeggen, maar... Dat is niet normaal. Dat ook een beetje op een oog, op een bepaald niveau. Laten we gewoon even alle gele opties kiezen dan. Nou, het is een fijn college om te geven. There is no truth, there is no path. Sure. Do what is easiest, do what is simplest. Feel what is true. Sure, dat is de wijsheid die ik vandaag op je gooi. Nothing, no one. Ik heb wel echt weinig mensen die... It's one of the most relatable experiences that you can have. To assume that some other person is perfect op die manier, and totally fulfilled in every way. Maar natuurlijk eerst de persoon die luistert en je kijkt op naar die leraar, maar die leraar blijkt toch niet zo perfect te zijn en ook vol te zitten met zijn eigen onzekerheden. Ik denk dat niemand echt perfect is. Je komt vast in de buurt. This one took a lot longer than all the others for Coda to make. It was 4 months between this and the last one. That's twice as long as it took him to make any other game before this. And it's not like it's particularly complex. Ganze opera zo. Whoa! Strange at the time. Performance is beginning. In this scene you'll be playing as me. We are at a gathering of professionals. First you'll start out leaning against this wall. Chillings. Good. Stay right there. The woman across the room in this chair is a professional photographer of animals. It is your dream to photograph animals professionally. This is your one chance to learn something from her, to gain something to succeed. Go on, say something to her. Okay, this is wise, happy, successful, focused, and groenhoofd. Okay. Hello. Hello, that's it. That's not a conversation. Hey, ik was aan het beginnen. Do it again. Oh, now. Here are all of my hopes and dreams. Dat zijn de beste gesprekken die je kan hebben. Ja, sorry, je geeft me niet zoveel keuzes om een goed gesprek te hebben. Ah. I give you some props to work with. These cones that bounce when you touch them will represent the people nearby. Now talk to her again. Bling, bling. Alright, you must have worked really hard to get where you are. Bling. Bloong. Blang. You freak out if the conversation gets that personal that quickly. Do you realize how important this was for me? I'll never get another opportunity like this again. Sorry, weer nog een keer of zo. Bling, bloong. Try stepping back from the stage. Die back? Of die back? Nee, no, daar kun je niet heen. Oké, nou, ik heb een lantaarnpaal gevonden. Is dat goed? Goed gesprek, lekker kort in ieder geval. Is dit het? Moeten we back. En normaal gesproken is het... Wow! Zal het aan een bepaald einde, wilde ik zeggen. Oh.
The game ends with this eerie premonition of what's going to happen next in Coda's life. Dat is niet fijn. Alleen maar deuren dicht. Social anxiety to fears of having to perform and having to chase success. The answer for Coda is to withdraw, to hide himself away. Which is what leads to scenarios like the stairs that slowed you down several games ago, where it just becomes harder and harder to access Coda's inner landscape because he keeps retreating. He just keeps backing away from possible connections to anyone other than himself. And to be honest, I didn't consider it very healthy when I first played this game. You know, it looked to me like he was trying to justify the idea of just disconnecting yourself from the world. And that wasn't what I wanted to opeens. Because I feel like a lot of his games are inviting me to connect with this person, to bring him closer. Geluid er ook bij. But what can you do? After this, Coda went off and took another 5 months. Okay. 2010 zit ondertussen al in. Mobius strip. To play this game properly, you must keep your eyes closed. Click to begin the game. Ik ben benieuwd wat je ziet. Oké. En nu? Moet ik ze open doen of? Ik druk op W? Oké, dit schiet niet op. Oh. Help, I'm blind! Ik kan het niet echt spelen met mijn ogen dicht, vrees ik. Am I going to be killed by a giant door? Please, someone talk to me! Blind. What's going on? Captain, what can we do? We moeten weer opnieuw proberen. Open your eyes if you haven't already. Yeah. It's pretty much impossible to solve. Oh, ik door, ja. And there is a solution, by the way. Maar je moet iedere keer opnieuw proberen. We moeten proberen niet tegen de deur aan te crashen. Ah, dat is de waarheid. What up, waarheid? Oké, we moeten dus de waarheid praten tegen die man. En ik zei, ik zit vol creatieve energie. Hij zei, dat is niet waar. Oké, dan gaan we deze kant op dus. Wat kunnen we weer tegen hem zeggen? What? I can't keep making these. My work is always fun. I can't keep making these. Yes, that's it. That's the truth. Van een grote deur. Like I said, I was getting concerned. First off, he's never been this explicit in his work about exactly what he's thinking. So, where's that coming from? But then, even weirder, his work has potentially stopped being an outlet for him. Not like he's having trouble iterating on ideas, but he literally just can't think of new ideas anymore. Struggles. And in person, he was being a lot more distant than usual. Like, you know how sometimes a person will just deflect anything that you say in order to keep themselves disconnected all the time? It was that kind of thing. Here was the point in my relationship with Coda where I really started to wonder if he needed my help in some way. We're going to be okay. Nou, dat is fijn. Top game. 5 maanden goed besteed. These games are going to get more desperate from here on out. Oh, nou. After this game, heb ik daar wel zin in? 6 months before he finishes something new. Heb ik zin in meer wanhopigheid in games? Is dat wat ik wil? Hallo? Oeh. That's pretty pretty. Where did this island come from? Oei oei oei. Lekkere natuurvibes. Lekker hoor. You look lost. Ja, het is wel een beetje gaar dit. I'm completely out of ideas. Nou, dat is goed genoeg. Oh no! What happened? Did something change? There was a machine that kept me going and it stopped. Hij voelt wel zen dit alsnog. Zen garden to the max. You're looking for a machine? I know where it is. It isn't far. Take me there. Breng me naar de machine. You have to take me to it. Yes, de machine van creativiteit. Is een machine die ik graag vind. Featured Coda talking explicitly about his creative frustrations. This one turns it up to 11. Now, put yourself in my shoes, playing this. Here's a friend
whose work is exhibiting signs of struggle, frustration, anxiety, depression, even. And yet still, he keeps making games. He keeps throwing himself into the grinder, even when he clearly doesn't have the energy for it anymore. Why? What is it for? Because from my perspective at the time, and just what I knew of him, this was a result of how isolated he was. He was easy in his own little bubble, just sitting at his computer all day, not really showing these games to anyone, not releasing them onto the internet. And so he didn't have anyone outside of himself to connect with. He had no outlet to ground himself on. Hey, ik fix deze puzzel gewoon nog een keertje hoor. What's next? Now you just press the switch here. Yes. Ta-ta-ta-ta! Kom op met die lantaarnpaal, dat zal het idee alweer zijn. Talk yourself out of loneliness. It doesn't work that way. Dat is waar. You can't be the one writing both the questions and the answers. Then there's no movement. Then there's no circulation. If all of your anxieties are being channeled into your work, then if the work ever fails, you have no backup and you're just going to crash. Okay. Niet een hele fijne realiteit inderdaad als je al je... Okay. You have to say the game development is simple and joyous and that you 100% love it. Okay. Okay, making games is simple. Sure, making games is easy. Alright, making games is effortless. Effortless. But it wasn't true. Blijf gewoon praten. Gewoon blijven halen dat het makkelijk is. Gewoon door blijven gaan. Ik kan dit. En dan lukt het vanzelf. Is dat de wijsheid? It's easy. It never stops being easy. Yes, that's wonderful. Keep going. Seeing this game at the time that he made it, it looked really unhealthy to me. De geluiden achterop maken het niet beter, nee. I hated seeing him so trapped. Like, never stop creating and you never feel bad. Video games are not worth this amount of suffering. This is someone I really I'm going to vomit. And I used to get so much joy out of seeing him create. For him to suddenly become angry and frustrated like this, it was the worst thing for me. Okay. I don't know. Yes, more. Keep going. I don't know how else to explain it. I would be safe in my I wanted it to stop more than anything. I had never felt so wrong. Ja, het is een beetje deprimeuk dit. I needed more than I had ever needed anything for this to stop. Nou, de gevangenis is weer terug. But it didn't stop. Vrouw. After finishing this one, Coda takes another 7 months and comes up with a new game. Ben benieuwd, is het ondertussen al in 2011, dus... Ja, als je steeds langer over je games gaat doen, ga je steeds snel door de tijd heen. Dat kan ik je wel meegeven. Hey, guard! Wat een leuke puzzeldeur heb je daar. We captured the machine. It's waiting for you now. Oh, die ideeënmachine, nice. I intended to be brutal. Ik ga die machine helemaal kapot ondervragen. Very good. Just be warned that someone called the press, so you might have a bit of attention on this one. It calls itself Coda. Ah, de machine is de gamemaker. Oh, dankjewel, dankjewel. Geen handtekeningen, geen handtekeningen. Personeel, personeel. Oké. Daar is hij, de ideeënmachine. And of course, that thing. It's the machine. It's the machine. You stopped. Waarom stop je met ideeën maken, ideeënmachine? Hoe durf je? You stopped feeding us. Those people out there. Can you imagine what pain you would have put them through? Werk, ideeënmachine, werk! Geluiden, dat ding maakt ze wel stervende walvisgeluiden, zeg maar. I have seen the thing you fear.
Oh, de pers natuurlijk. Zeg maar, de maker van de game is bang voor dat andere mensen zijn werk niet goed vinden. En daarom publiceert hij waarschijnlijk nooit. Het hele game tot nu toe gaat ook een beetje over de angsten van de maker zelf. En ja, dat is wel de reden zijn dat hij de games nooit maakt. Hij durft het eigenlijk nooit naar buiten te gooien, want hij is gewoon bang dat hij niet goed genoeg is. En dat hij bekritiseerd wordt op zijn eigen ideeën en denken. En hey, pers. My followers! It falls on me to deliver bad news. The machine will not apologize to us. But this is not important. We are stronger than it thinks we are. Sowieso. Kom alweer goed, joh. Kom alweer goed. Let us pay it retribution. Let it show us that we are not failures. Wij zijn beter dan de ideeën machine. Sowieso. Follow me. We will destroy the machine. Or we will destroy everything the machine has created. Nee, we vernietigen de machine zelf wel gewoon. Dat is beter. Komt u maar. Oh, we zijn op het podium. Die lampen gaan weer aan. Ik ga weer schrikken. Pling. Hey, dit komt me bekend voor. Wat nu? Een pistool? Ja. Dat backstage shit. Is het bedoeling dat er niks... Ja. To fire the gun. Ah. Dat is best cool. Coda, I'll make sure your work dies here. I will make sure you are known forever. Het is best wel vet om te doen. Zit er dan eindig kogels in dit ding? Ik hoop het. Het is best wel vet. Painted white. So now the work is becoming self-destructive. And I'll tell you, at the time that I first played this game, shortly after he made it, here's what I'm thinking to myself. I'm thinking that Code is stuck in his own head, and that it's having a very negative effect on him, and that all he needs to do is just start showing his work to people. To get some actual feedback on his games. It might get him out of isolation. And so, fuck the deep machines! I realized that I could be the one to initiate it. Ik moet de games gewoon uitgeven. Start actively soliciting feedback. So, what if I did it for him? If he could see the difference it would make to have more actual conversations with other schiet? Human beings, nee, niet per se. Would that bring him out of his mental spiral? Would it give him confidence in himself? Would it bring meaning back into his work? Zeker fijn als andere mensen zeggen dat dat wat jij maakt tof is. Kan zeer zeker voor velen werken als een inspirerend iets. Moet ik hier ook gewoon blijven schieten of moet ik nu opeens wel nog ergens heen? Nee, ik zal gewoon moeten blijven knallen. Het is wel leuk om met een pistool gewoon shit te schieten. Voelt goed. So I started showing Coda's work to people. I took this one and the islands which you just played, the theater, the notes, the house cleaning game and some of the prison escape games. I brought them to people that I knew and trusted. I asked their opinions. And the great part is that they really loved his game. Hey, so leuk zijn ze nou weer niet. The point of it all was just to give him some external reference point, but they genuinely loved it. En dan stopt hij zeker. Op het moment dat mensen zijn werk tof vinden, stopt hij. Dat is de reden dat hij gestopt is, of niet? Zijn we bij de machine? Hello. Put down your weapon. Oh. Oh. Motherfucker! Can you see why I felt like this was the right thing to do? Because it's the thing that I always feel like I need. To be told that my work is good. That I am good. When someone really connects with a thing that I've made, when they see themselves purely in my work, there's nothing that feels better. And I got to give that very same feeling to my friend. I did something... I really felt like I'd done something good, like I was a good person. I felt like there was a friend who was in trouble and was unhappy and maybe didn't like themselves, and I could fix it. If I could give him this gift, maybe I could fix the problem. When they told me how much they enjoyed his games, it was the best feeling. It was the absolute best feeling. It made me feel so happy. Het is een beetje donker nu. Het gaat niet goed, dit. Beautifully happy. Gaat niet goed, wel dan. Um,
So anyway, Coda finishes this game, and then really he just kind of takes off for a while. So this is June of 2011, and I didn't hear anything from him for several weeks, I guess. Oh, zo man. Vast al eerder meegekregen dan hem was hoor, maar. And it's got a private link to a new game of Coda's. New spell, Minecraft, Minecraft. And to my knowledge, it's the last game that Coda ever made. Last spell, okay. So let's take a look. Startplan. I am intrigued. The tower. Okay. Ik heb het gevoel alsof dit alle games door elkaar gaat worden op een rare manier. And this is where I have trouble saying anything meaningful about Coda's work. Because more than anything else, the tower just feels distant. It feels like it's trying to distance itself from the world. Okay, ik had geen gelijk. Je kan niet altijd gelijk hebben. Ach, vet als je videogames gaat ontwerpen en gewoon ieder soort game. Gewoon een, dit is mijn idee en dat je er gewoon een heel spel van kan maken dat andere mensen kunnen spelen. Is best wel vet. Except that all the walls of the maze are invisible. And then every time you touch one of the walls, there's this awful flashing and noise. So the experience is really miserable. The game goes beyond not being meant to be played. It actually seems to despise the player for trying to play it at all. Hey, maar ik kom net echt veel verder dan dat. I do want to show you the rest of the level. So when you're ready to continue, press enter and I'll put a bridge over the fence. Het gewoon niet te doen, joh. Hier. Rug eroverheen. Thanks. Gare game dit. Bruh, gaat het wel goed met je? Poinkie, poinkie. Toch nog een beetje wat fijnheid, ondanks dat ik in een soort, ja, toren vol geschreeuw en gegil zit. This is the first game that's needed some modification to be playable. Like the house cleaning game. You know, that one used to actually loop the cleaning chores and you just cleaned a house forever. Best game. I had to cut it off so that you could exit the house and the game would actually end. But that game had an idea that it was actually trying to communicate. Ja, wat is het idee hier? What's the deeper idea behind the invisible maze? The only way past this challenge is to randomly guess the 6-digit code. Like the invisible maze, it's frustrating to me, because it's the opposite of everything else that Coda has made. It doesn't encourage thought or engagement. It doesn't ask anything of me, except a lot of my time. Ja, heel veel tijd, ja. If I could have reached him during this time, then maybe I could have asked him. But I couldn't. I still don't really understand why this is here. What's I'll the put code? The code on the ground for you here, though, so that we can move on. Okay. In 5. 1. 6. 1. 7. Ka-ching! Ah, lekker trappie. Dankjewel, grappie. Nee, dit is wel de best game ever. Twee delen van de game tot nu toe die eigenlijk al gewoon niet te doen zijn zonder er uren aan tijd en frustratie in te stoppen. Maar misschien is dat ook wel hoe je games maakt. Uren, tijd en frustratie. I don't know. Het was alweer een idee achter. Door is actually on the other side of the door, meaning that it's literally impossible to solve from dan mag ik wel eventjes. So even if you somehow brute-forced your way through the first two challenges, and you got to this point, there's actually just no way to progress. And it's scary for me, the idea of Coda cutting himself off entirely. Just saying, you know, that's it, that's the end of the conversation, not giving me any way to fix the problem. Yeah, Haas, hey, bro, man. I feel like a failure, I guess, when I can't fix the problem. But I can open this door for you, so let me do that. Thanks. Was I a failure for not understanding this game? Ik snap er ook geen bal van hoor. I would be. It's not like everything needs to have a solution. Ook zeer zeker waar. Niet alles hoeft een betekenis te hebben, niet alles hoeft een antwoord te hebben. I feel like I failed, and I don't understand why. I remember, it's June of 2011. I'm playing this for the very first time. And as I'm playing, I'm thinking to myself, I don't know this person. Ja, dat heb ik ook door. We proberen gokjes te maken, maar. It wasn't the guy I knew, it wasn't my friend. I had come to so many conclusions from looking at all of his work up to this point, and then suddenly none of them. I had been trying to, though. That was the thing. For years I was trying to get to know him, to understand who he actually was and what he stood for.
I asked him so many times to please just tell me what his games mean to him. I asked him please to tell me what the three dots mean. And he wouldn't. Bijzonder, I guess. I just felt so strongly that if I could have Ik ben benieuwd of er nou zo meteen een dikke plot twist in komt over wie die persoon is. Finally be once and for all happy. It was that I needed to see myself in someone else. I needed to be someone other than me. But he stopped and left. And it felt somehow like I had failed. Het is niet jouw schuld. Kom wel goed, schatje. Rose Vissé en shit. Dat we er bijna zijn. Dit voelt als een soort... conclusie. Is er nou een deur? Nee, oké. Gewoon langslopen. Oh. I'm the reason that you stopped making games, aren't I? It's because of what I did. I poisoned it for you. Ja, hè? Er komt er wat andere mensen ernaar even laten kijken. Omdat hij te diep zocht naar een betekenis. Is dat het? Ik ben benieuwd. Het is wel... fucked up, I guess. Wat ga je doen, vriend? I don't think I ever told you this. But when I took your work and I was showing it to people... It actually felt... it felt as though I were responsible for something important and valuable. Nou, een mooi museum. And the people who played them, they treated me like I was important. They really listened and cared about what I had to say. Even though I was showing your work, it was... I felt good about myself. Finally, for a moment, while I had that, I liked myself. There was an answer, a meaning. Would it make you any happier? Would you stop taking my games and showing them to people against my wishes? Giving them something that is not yours to give, violating the one boundary that keeps me safe? Told you. Would you stop changing my games? Stop adding lampposts to them? Dat heeft hij zelf helemaal niet gedaan. Hij is gewoon oprecht pissed nu. Gast. And then you stopped, and I didn't have anything left to show people. I just had to be with myself. And as soon as that happened, there was no feeling at all. Nothing. Less than nothing. What does that mean? Okay. Donkere, duistere shit. The fact that you think I am frustrated or broken says more about you than me. Is de plot is nou dat de verteller de gebroken persoon is. Die al die betekenissen zoekt in die games van negatieve gevoelens. Maar die waren er helemaal niet. Is dat het gewoon? Ik ben in de war. Help. I really say this doesn't make sense to you just yet. Which is fine. You're not my problem to solve. But I do hope that one day it clicks, and then you make peace with this thing you are wrestling. I'm afraid that I did something really stupid because I don't like myself. And when you finally see what I'm talking about, it's already too late, is that it? Don't say anything. Zit hij nou niet op? Ik zie niks. That's why I'm releasing this collection of your work. Is because I haven't been able to find any other way to reach you. I've tried everything. And so a part of me has hope that if I put this compilation out into the world, and if I put my name on it, that maybe enough people will play it so that it'll find its way to you, so that I can tell you that I'm sorry. I know I screwed up. Niet de beste manier om het op te lossen. I apologize to you, truly and deeply. Stop met mijn games delen. Oh ja, sorry. He is in game. Please. I need to feel okay with myself again. And I always felt okay as long as I had your work to see myself in. I mean, is something wrong with me? Because I know that I did an awful thing, and I'm doing it again right now. Like, I'm showing people your work, but
I can't stop myself from doing it. That's how badly I need to feel something again, like I'm an addict. There has to be something wrong with me. Can I apologize? What if I tell you I was wrong? Will that work? Will that fix it? I don't know. I don't think it will, but there's nothing else that I can do. Just tell me what you want. I'm sorry. I'm sorry. Please, start making games again. Please help me. Please give me some of whatever it is that makes you complete. I want whatever that wholeness is that you just summoned out of nothing and you put into your work. You were complete in some way that I never was. I want to know how to be a good person. I want to know how not to hate myself. Please. I'm fading, and all I want is to know that I'm going to be okay. Damn, that's fucked up. That's fliggity fuggity fucked up, fucked. Was dat hem? Was dat hem? Ah, oh, mooi. Een lekker stationnetje. Tenminste, het geeft mij die stationsvibes met die klokken overal en de grote deuren. Hey, stationsvibes. Goed overgebracht. More. More love, more praise, more people telling me that I'm good. Always more. It's like a disease. Solution. Damn, Daniel. Oh, mooi huisje. I guess if someone had told me ahead of time that he just really enjoyed making prison games, maybe I wouldn't have thought he was so desperate. I wouldn't have told so many people that he was depressed. Maybe he just likes making prisons. Misschien wel, misschien is er helemaal geen betekenis. De gevangenislevels waren gewoon best wel lachen, joh. Niks mis mee. Vond ze best kek. Muziek in deze game is erg vet. Gewoon lekker rustig. The disease is telling me to stop. Don't show people what a shitty person you are. They'll hate you. Oase van rust ben ik momenteel gewoon. Nou, dat is donker. Heb je nog een lantaarnpaal voor me of zo? Ik hou echt niet van dit soort nare. Weet je alsof je ondergrond. Het is zo vaak hoe de mijnen eruit zagen in de Nederlandse tijden van de mijnbouw. Denk aan gigantische tunnels, maar vaak was je gewoon aan het kruipen tussen dit soort shit. Ik heb geen claustrofobie, maar ik vind het niet fijn om te kruipen tussen hele nauwe spleetjes. What would that even be? It's strange, but the thought of not being driven by external validation is unthinkable. Like, I actually cannot conceive of what that would be like. Okay. Muziek bouwt weer op naar iets episch. Gewoon de volgende kamer. Okay, dan. Blijf lekker doorlopen. What now? Goeie vraag. Hele goede vraag. Gewoon even. I think I need to go. Nee. And I'm sorry, because I know that I said that I would be here and I would walk you through this, but I'm starting to feel like I have a lot of work to do. Nee. I have a lot that I need to make up for. Nee, je blijft. Ik heb geen zin om er mee erheen te gaan, dan word ik zo stil. Gonna... Okay. Kom weer bij het Counter-Strike level uit? Dat waar we heen gaan. We worden een soort full circle op een bepaalde manier. Hij is nou gewoon weg. Qua andere storytelling, meest slepende verhaalgames, zat ik er ook over te denken om binnenkort voor de XO gameplay Journey te spelen. Het is een game over een mannetje in de woestijn. Voor mij is er geen tekst in, het is alleen maar muziek. Het is een heel bijzonder spel. Het schijnt ook heel goed te zijn. En het is blijkbaar alleen voor PlayStation 3. Dus ik moet even kijken of ik mijn bolly kan kopen voor eurotje 20 of zo. Dan is het geld wel waard voor als ik een toffe XO gameplay van kan maken. Ja, ik wil in dat gat springen in principe, maar... Ik heb niet het gevoel dat ik iets misloop. Nee, kan wel. Ik wil de verteller zo meteen terugkomt. Ik mis hem eigenlijk wel een beetje. Nou, die ligt waarschijnlijk steeds langzamer of zo.
stop met proberen dingen te voorspellen uit deze game, want ik zit er toch altijd naast. Ik kan me beter gewoon mee laten nemen door het verhaal. Ik blijf maar gokken. Ik heb een paar dingen goed gegooid. Ik had het treinstation goed gezien. Dat was netjes. Telefooncel vanuit de verte. Ik dacht, nou, het zal geen telefooncel zijn. Bas, boom, gewoon wel. Nou, we zijn hier weer. Hoe beviel dat? Het ding in het midden is weg. Dat valt op. Wij zijn gewoon op een compleet andere plek, maar... De vibes van het treinstation, die blijven altijd bestaan. Ik lul ook gewoon pure poep momenteel. Ik heb echt geen idee wat ik wil bespreken. Ik kan nu gewoon gekke feitjes gaan gooien, maar ik denk dat een beetje de vibes van de game sloopt. Ah. Dus dat hoe het eindigt. We moeten onszelf toch weer gaan opofferen om... de hele game is al zo'n ondertoon, dus op het eindigt met de dood van iemand. Of het nou de maker is van de games, die opeens stopt met games om maken omdat hij dood is, of de verteller. Maar een heel depri einde. Als je een depri einde wil, laat gewoon iemand zichzelf doodmaken. Dus altijd sad vibes in ieder geval. Had ik liever niet gehad, maar ja. Er moet iets gebeuren waardoor ik zo meteen nog urenlang over deze game aan het nadenken ben. Heb ik nu gewoon veel te hoge verwachtingen voor de game. Omdat ik mensen hoor zeggen dat het zo fantastisch is en die dan nadenken dat ik denk, nou, was dat het nou? I don't know. Please laat me omhoog gaan en niet doodgaan. Yes! Yes! Door het dak. Dank je. Dat wilde ik wel graag zien, ja. Yay, heel groot tof. Fijn voor je ogen om hier naar te kijken. Dat het heel fel is zoals op mijn beeldscherm, maar... Relaxed, I guess. Het is groot. Ik denk als je lang genoeg blijft uitzoomen, dan zie je alleen maar een grote grijze vlek. Valt altijd zwart en wit gewoon samen in een soort gemiddelde, wat dan weer een beetje grijs wordt. Verder zie je het ook al heel erg gebeuren. Maar dan gaat dit door. In principe de Burg blijf je oneindig optillen, maar... Is dit het einde? Is dit het? En niks. Het is voor R, en dat ben ik, man. Voor Rick. Muziek. Turn back. Written by Helena Heron. Performed by Helena Heron and Brian Rowe. Is je nog thanks? Sorry dat ik jullie naam blokkeren met mijn facecam, het spijt me. Oh. Dat was het. Dat was... The Beginner's Guide. Tjo. Ik weet nog niet precies hoe ik meer over moet voelen. Of het toch juist... Ja, dat ik misschien toch mijn verwachtingen voor de game te hoog heb gezet. Of dat het juist gewoon wel iets moois is. Het ding is, laat je achter met meer vragen dan dat je mee begon eigenlijk. Het werd gepresenteerd als, hey, een gast, hoe erg goed kun je een persoon leren kennen door middel van de games die hij maakt? En de conclusie is eigenlijk, niet. Maar misschien leer je wel jezelf een beetje kennen. Misschien is dat de wijsheid die ze proberen mee te geven. Ik heb hiervan nog veel meer vragen dan dat ik eerst had. Ik ben benieuwd of de verteller nu wegging. Is hij nu dood? Hoe, hè? Interessante game in ieder geval. Vind ik het de beste game ooit? Nee, is het heel vernieuwend? Of probeert het juist gewoon heel vernieuwend te zijn? En is het er daardoor niet? Ik weet het niet, maar... Ik heb er een bepaald niveau van genoten. En jullie hopelijk ook. Super hartelijk mee. Bedankt voor het kijken van deze XL Gameplay. Volgende week ben ik terug.
Ik wilde eigenlijk deze week een XO gameplay doen. Was zo'n 3 uur lang van een heel oud computerspelletje dat uit mijn jeugd komt dat ik heel veel gespeeld heb. Ik had deze week niet zoveel tijd, dus misschien dat die volgende week komt en dan kunnen we er dan lekker van genieten. Dus hopelijk vond je iets van deze XO gameplay. Misschien vond je het gewoon matige bagger. Dat mag. We hebben in ieder geval dit avontuur samen meegemaakt en ik vond het gezellig dat je er was. Dus dan jou voor kijken. Tot de volgende XO gameplay. En ja, als je misschien een iets leuker verhaal wil, wat iets minder depri is, dan kun je altijd nog de Stanley Parable XO gameplay kijken. Ik vind het zelf een aanradertje. Even kijken. Doei!